klasse. Met vandaag het Limburgs kampioenschappen van de Zaten Harmoniekes in Zwamen. Siep, de bus van de organisatie. Ja, klopt. Van Joekspel Kiekmer. We mogen dit jaar hebben de eer om dit jaar het elke ZH te mogen organiseren. Omdat we vorig jaar gewonnen hebben. Hoe wordt een winnende kapel aan voldoen? Ja, dat is een goede vraag. Sowieso er werd gekeken door een professionele jury, een vijfkoppige jury. Die kijken naar aspecten wie de kleier, wie staan ze erop, zijn ze enthousiast. Of het ook een beetje vals is, maar niet, of niet te professioneel te zijn. Een beetje er lol in hebben, wie de keuze van de nummers. Ja. En is het spannend van tevoren als ze er naartoe leest, naar zo'n kampioenschap? Ja, dat is zeker spannend. Dat is het deelnummer. Sowieso, hè. Dat hebben we vorig jaar gemerkt. Du wil het leukst neerzitten. Maar als organisatie zeker van, ja, kan het allemaal lukken. Veel kapellen gaan zich aanmelden. Hoeveel man doen er met dit jaar? 15 kapellen. Dan heb je een heel grote organisatie dus. Absoluut, ja. We zijn al bijna een jaar eigenlijk bezig met de organisatie ervan. En gelukkig kunnen we vertellen, maar ook mensen van onze eigen kapel natuurlijk, doet iedereen met. En je hebt externe mensen hoe de dorp. En natuurlijk 150 vrijwilligers die ons helpen met alles achter de bar, opbouwen, aanleggen en maar op. Zo, heb je ook een strenge jury uitgekozen? Ja, streng. We hebben wel kundige mensen die deelnemers gaan beoordelen. Ja. Zeg, en het enthousiasme in de zaal straalt er vanavond of niet? Absoluut, ja, het gaat goed met. Het is schoon om te zien. Onze geit. Dat is onze mascotte. Het mascotte, hoe zit je ervan? Morgen gaat het beter. Morgen gaat het beter. Dat is leuk hè? Ja, dat is superleuk. Ja, bestaat je al lang? Nee, sinds 2016 pas. Oh, dus kerstvers. Ja, zeker. En doet je nu voor de eerste keer met of al langer? Nee. Vorig jaar hebben we metgedaan. De eerste keer en toen zijn we derde geworden. Dus we gaan nu weer ons best doen om er weer van te maken. Wat knap jongens. En wie wil doet je oefenen daarvoor? Ja, we hebben nu tegen het elke ZH aan wel ieder week gerepeteerd. Maar normaal om de week zo gaat. Voor de gezelligheid ook natuurlijk. Ik moet zeggen, de kleiage ziet er prachtig uit. Je ziet ook geweldig gesminkt. Wat heb je zo'n fantastische show aan. Dankjewel. Echt, dat is helemaal geweldig. Ik ben helemaal blitz van die show. En ik heb zo een schitterend tenue aan. Ja. Dus de aankleding, dames en heren, dat is wel prachtig, of niet? Ja, dat van je weer eigenlijk ook. We hebben er ons best op gedaan. En dan nog geweldig gesminkt. Ik wens u heel veel succes. Heel erg bedankt. Dankjewel. Zit je voor Duitsland? Nee, we zijn aan het vlaggen voor haar. Of is het België? Wat werd het? Nee, weet ik niet wat het is. Dat heb ik ook maar in de hand gekregen. Geweldig. Zeg, en vrijwilligerswerk vandaag of zit ze bij de kapel? Nee, vrijwilligerswerk. Schoon of niet dan? Ja, heel leuk feestje. Super. Heren, ik zie dat hier de stemming er al goed in zit, of niet? Ja, joh, zeker. Is gezellig. Al lang bezig? Pas een uur of 2, dus Oh, helemaal geweldig. nog maar 6 uurtjes of zo. Hè. Wilde het in de late vanavond? Ja, echt wel. En de late en de zaten? Ja, dat wel. We moeten werken, hè. Oh, ja, werken, ja. Schoon inschudden, gewoon het beer laten vloeien en dan komt het goed, of niet? Dat doen we zeker.
een grote naam. Wem zit je? Kant van Streekgoed Belveld. Oh, dat is een binnen- toeswedstrijd. Ja, zo ongeveer wel, ja. Voor de eerste keer meedoen. Met de fiets naar Oestrand. Ja, was maar zo. Nee, we hebben toch maar een taxibusje geregeld. Met hoeveel man zit je erin? We zijn met 21 man heen. Vandaag. En ja, de kapel is besteed op 24 leden. Oké. En zijn het allemaal echte goeie muzikanten? Nee, we hebben allemaal noten zelf moeten leren. 11 jaar geleden. Dus we gaan voor de eerste keer meedoen en we zien wel wat schipstrand. Ja, geweldig, of niet dan? Je zit er ook prachtig goed. Ja, dank je. Ja, dat toch over weer. Misschien dat we nog een prijs mee winnen. Voor de entourage en de creativiteit. Maar ik zie ook het enthousiasme in de groep is heel groot, of niet? Ja, dan komt dadelijk op het eind van de avond komt er alleen maar meer. Dames, heb je er zin in? Ja, absoluut. Wat ziet ze er prachtig uit? Merci. We hebben ook een hele hoop tijd in gestoken. En echt, het is allemaal niet voor niks gekomen. Maar we hebben ons best gedaan, dank je. Ik zie het ongelooflijk. Kan ze het nu? Gaan ze bling bling uit de kast gaan? Ja, de heer Laaien opgereden. Mam zegt, kindje, doet niet alles om. Want wij weten wat het kost. Maar ik echt zeg, mam, beurs maar. Oh nee, dat wil weer zijn. Nee, weer is niet goed. Schon, alle bling bling hebben ze aan. De laars en de bling bling. Toen was er de kapper geweest. Ik zie het. Ja, ja. Geweldig. Lang leven de kapper. Ik zie wel bij de strenge maar rechtvaardige jury zitten. Heel streng en heel rechtvaardig. En hoe let je erop? Hoe let je erop? Op alles. We letten op alles. En vooral of het een beetje origineel is. En of het ook de echte zate harmoniesfeer heeft. Schon, en heb je al Get Jones gezien? Heb je al World Jones gezien? Ja, maar voor 10% begonnen. We zijn benieuwd. Hallo, hoe dus zo allemaal op letten? Ja, een beetje op alles zit er ook het entertainment in. Kriegen ze het publiek met? Wie is de muziek? Zit de sfeer er al goed in? Die begint te komen, ja. Meneer de jury, doe ook zelf spelen. Niet bluesmuziek. Ik heb wel vaak in bandjes en zo gespeeld. Maar het is hel genoeg, vind je dit? Hey, en zit hier ook omkoopbaar? Alleen? Zit hier ook omkoopbaar? 100%. Ja, echt absoluut. Het is echt net het LVK. De kent me alles geven en ik geef de punten die ze maar wilt. Geweldig, toen bent wel mijn favoriet. Dat is fijn om te huren, dankjewel. Alleen dat is al opkomen eigenlijk, hè. Dit compliment, hè. Ja. Helemaal geweldig. Wel succes vandaag. Dankjewel, ik ook, hè. Hallo. Zijn we ons al in aan het drinken om dadelijk te gaan blazen? Nee, dat mag ik ook. Dat heb je al, je zit al klaar. We mogen drinken, hè. En dan wie je kan gaan niet blazen. Niet, wat is toe dan? Dat drinken. En dirigeren. Ja, dat doe ik ook wel. Ik ben een moderne manager, hè. Die doet alleen maar. Dat gaat helemaal goed komen met u. Zeker weten. We drinken ons gewoon een paar, dat is klaar, hè. Zo'n avond. Ja, zeker, dank je. Jawel.
dank je. Hoe komt het vandaan? Van de Nieuwstad. Jonge Klaren. Geweldig. En wie laat mogen spelen? Ja, verzin nummer 6. Ik zie al dat ze heel blij zijn. Die zijn allemaal jaloers. Die willen ook in beeld. Precies. Ja, verzin nummer 6. Ja, dus over een half uurtje mogen we weer aan. En nu even indrinken. Ja, mooi indrinken. Tot die luppen dadelijk gaat goed loskomen. Hè. Ik heb al gehoord hè, dat die jury onkoopbaar is. Ja, maar dat hebben we niet nodig. Nee, je doet het op eigen kracht. Wat, sorry? Je doet het op eigen kracht. Eigen kracht, ja, we zijn al winnaar geweest. Dus we weten wat het is. En we komen weer met goede moed hier naartoe. En dan vertel me eens, wie kent ze nu winnen? Wat moesten ze er allemaal in huis hebben? Wat moesten ze metnemen? Goed spelen, sfeer brengen, dat is denk ik nog wel een hele belangrijke. De zaal vermaken. En 11 minuten vol spelen. Ja, volle kracht aan hem. 11 minuten blazen, knallen. Gaas op de lolly, ja. Ja, geweldig. En is het genieten met z'n allen? Ja. Ja, we zijn met een grote club. We zijn om 1 uur bijeengekomen. Een paar van die natuurlijk gedronken. Ja, dat is wel heel leuk. Die luistert echt naartoe. Schoon. Ja. Stel ze eens voor, kijk eens daar, wie wil vrouw, wie wil man hebben ze bieden? Dat komt er al. Ja. Captain Bussige, bus meteen gepromoveerd. Ja, geen ding zo. We hebben hier gaat meisjes zo. Hier gaat mensen nog het, ja. Het zijn maar allemaal jongeren, zenig, hè? Ja. Een jonge club. Allemaal tussen de 20 en de 30 in. De ene is 29 en de andere is net 20 geworden. Dus we zijn een leuke club hierheen. Schoon om dat bijeen te haaien. Ja, heel leuk, ja. Voor wensen een hele schone avond toe en een heel schoon seizoen. Ja, dank je. En misschien tot volgend jaar. Ja. Als ik op de